Met de veroordeling in hoger beroep hoopt de familie van de vermoorde Ishelle van der Velde dat het boek rondom de rechtszaak definitief kan worden gesloten. Echt het rouwen en het gemis, dat blijft een beetje weg, omdat je steeds maar in je hoofd bezig blijft met de rechtszaken en zo. Dus dat zijn we nog niet echt aan toegekomen. En verder in het nieuws. De Milieustraat is straks geen dumpplaats meer. En dit is al ruim 750 jaar een traditie. Goedenavond. Voor de moord op Ishelle van der Velde uit Oostburg is Sandra H. in hoger beroep opnieuw veroordeeld tot 18 jaar cel. Eerder werd Sandra H. door de rechtbank in Middelburg ook al veroordeeld tot die straf. De familie hoopt dat er met deze uitspraak na ruim 3 jaar een einde komt aan deze zaak. Het Hof acht wettig en overtuigend bewezen dat de verdachte op 15 december 2020 te Oostburg, gemeente Sluis, Ishelle van der Velde opzettelijk en met voorbedachte raad van het leven heeft beroofd. In dit winkelstraatje in Oostburg raken Sandra en Ishelle bevriend. Ishelle runt hier een naaiatelier en Sandra heeft een spiritueel winkeltje. Maar op dezezelfde plek gaat het op 15 december 2020 helemaal mis. De twee vrouwen krijgen een woordenwisseling over het feit dat Sandra's partner Felix en Ishelle gevoelens voor elkaar hebben gekregen. Er wordt over en weer geduwd waarbij Ishelle tegen de verwarming valt. Wat er daarna precies gebeurt blijft schimmig. Maar vaststaat is dat Sandra Ishelle's keel dichtknijpt en zij overlijdt. Daarna bewaart ze het lichaam van Ishelle wekenlang in haar winkel. Uiteindelijk zaagt ze het in stukken en dumpt het bij het afwateringskanaal in retranchement. Met voorbedachte raden, en dat is, klinkt ingewikkeld, maar in de kern komt dat erop neer dat verdachte enige tijd moet hebben gehad om na te denken. Dat als zij Ishelle zou gaan wurgen, zeg maar, dat ze dan ook dood zou gaan. Dat ze die tijd heeft gehad, dat ze die tijd heeft genomen en het uiteindelijk ook heeft uitgevoerd. Haar besluit om dat te doen. En het Hof heeft dus geoordeeld aan de hand van feiten en omstandigheden dat in dit geval zo is gegaan. Maar in het bijzonder heeft het Hof ook gelet op juist de bijzondere omstandigheden. Bijvoorbeeld ten tijde van dat Ishelle nog gewoon vermist was. Dat de verdachte ook in haar winkel bijvoorbeeld de moeder en de broer van het slachtoffer uiteindelijk heeft gesproken. Terwijl het lichaam van Ishelle een paar meter verderop daar lag. En wat de moeder en de broer dus niet wisten. De publieke tribune zat vol met familie en vrienden van Ishelle. Bij het horen van opnieuw 18 jaar gevangenisstraf ging er een zucht van verlichting door de zaal. De familie zegt dat er een last van de schouders is afgevallen, al blijft het gemis van Ishelle enorm. 2 keer morgen pakken ze ons niet meer af. Dat is de uitspraak die ik net riep. Maar nog steeds niet weten wat er is gebeurd, dat is en blijft heel lastig. Je zit in één grote rollercoaster en je gaat alle kanten op. En echt het rouwen en het gemis, dat blijft een beetje weg, omdat je steeds maar in je hoofd bezig blijft met de rechtszaken en zo. Dus dat zijn we nog niet echt aan toegekomen. Iemand die zoiets heeft gedaan, het dan op deze manier probeert weg te werken en dan niet eerlijkheid van zaken geeft en niet open en eerlijk erover is. Ik bedoel, het is gebeurd. Ja, ze wordt veroordeeld sowieso. Dat is voor mij heel moeilijk. Ja. De familie hoopt dat de rechtszaak na 3,5 jaar tot een einde is gekomen. De verdachte heeft nog wel 2 weken de tijd om in cassatie te gaan. Daarbij beoordeelt de Hoge Raad alleen of het recht goed is toegepast. Het besluit over de komst van een AZC in Terneuzen is uitgesteld. De gemeenteraad zou zich er volgende maand over buigen, maar de raadsleden hebben meer informatie nodig, bleek gisteren tijdens een commissievergadering. Rondom die vergadering protesteerden zo'n 70 mensen om hun steun of ongenoegen te uiten over de plannen. Ons woongenot, het is een hele rustige buurt. Straks met de komst van 200 asielzoekers op een 21 meter afstand van onze voortuin gaat dat helemaal weg zijn. Maar er waren ook voorstanders. Ik vind het eigenlijk Terneuzen als de grootste gemeente van Zeeland niet meer dan terecht dat wij ook daarin een stukje opvang gaan organiseren en regelen voor de langere termijn. Het is nog niet duidelijk wanneer de gemeenteraad nu over de plannen gaat stemmen. Op Walcheren en Zuid-Beveland blijkt toch nog ruimte te zijn op het stroomnet voor bedrijven om uit te breiden. Dat heeft netbeheerder TenneT laten weten. In totaal staan er in de 2 regio's 132 bedrijven op de wachtlijst. Hoeveel extra stroom er voor hen beschikbaar is, wordt nog onderzocht en binnenkort bekendgemaakt. En het nieuws is een domper voor Zeeuws-Vlaamse bedrijven, want daar is niet of nauwelijks extra capaciteit.
De bouwvakkers in het nieuwe politiebureau in Middelburg worden binnenkort ingeruild voor politieagenten. Want het nieuwe onderkomen is bijna klaar. Op de nieuwe locatie komen alle politiediensten onder één dak te zitten. Allemaal veel later dan gepland en ook veel duurder dan begroot. De politie had hier al eind 2022 willen zitten. Maar corona, gestegen bouwkosten en krapte op de arbeidsmarkt gooiden roet in het eten. De rekening liep op tot 34 miljoen euro. Maar nu het af is, heeft het nieuwe pand volgens de politie alleen maar voordelen. Nou, het is sowieso goed dat we bij elkaar zitten. Hè. We zitten nu op verschillende locaties. Nou, dat is best soms lastig. Hè. Als je bij elkaar zit, dan ontstaat daar toch ook een betere samenwerking nog. En je loopt zo ook snel bij elkaar binnen. Maar ook de panden, die waren natuurlijk wel hier en daar aan verbetering toe. En verbeteren of een mooi pand zoals deze neerzetten, die ook aan de milieunormen voldoet, ja, dat had wel onze voorkeur. Naast voldoende werkplekken heeft het gebouw bijvoorbeeld ook videoverhoorkamers en een paar cellen waar verdachten tijdelijk in kunnen worden vastgezet. De buitenkant maakt al een tijdje de Zeeuwse tongen los. De gouden platen zorgen voor bijnamen als Gouden Kooi, Ferrero Rocher Bonbon en Popo Palace. Het is een mooi pand, het valt op en ik denk dat het ook een stuk mooier is dan de oude panden die we op dit ogenblik bewonen. Maar die bijnamen, daar kunt u eigenlijk wel om lachen als ik u zo hoor. Ja, maar daar krijg ik wel een glimlach van. En als we op zo'n vrolijke manier over dit pand kunnen blijven praten, dan is dat wat mij betreft prima. Binnen enkele weken verhuizen alle 400 agenten naar het nieuwe pand. In de Milieustraat in Goes is het binnenkort voltooid verleden tijd dat je daar alleen komt om afgedankte spullen te dumpen. Het is de bedoeling dat je er straks ook naartoe gaat om spullen te laten repareren in plaats van weg te gooien. Om erachter te komen waar een circulair ambachtscentrum aan zal moeten voldoen, zoals in Goes de bedoeling is, zijn we naar Os gegaan, naar het Duurzaamheidsplein. Dat Duurzaamheidsplein bestaat sinds 2019. 3 partijen werken erin samen. De Milieustraat, een kringloopwinkel en een demontageafdeling. Ja. Waar een bezoeker met zijn spullen heen moet, wordt bij de aankomst al bepaald. De acceptant bepaalt of het afval is of dat het afgegeven kan worden aan een kringloopwinkel en nog verkoopbaar, dus geen afval. Is het wel afval, dan rij je door naar de Milieustraat. We hebben ervoor gekozen om voldoende mensen hier te plaatsen om de juiste uitleg te geven aan de inwoners als ze het afval willen scheiden. Zodat alles in de juiste bakken terechtkomt. En wat voor medewerkers zijn dat dan? De meeste mensen hebben afstand tot de arbeidsmarkt. Die geven we een hele fijne werkplek. En ze zijn er heel trots op om hier te mogen komen werken. 80% van de medewerkers op het Duurzaamheidsplein in Os heeft dus een afstand tot de arbeidsmarkt. Zij sorteren het afval dat kan worden hergebruikt. Dat afval gaat naar een demontagehal waar het verder verwerkt wordt. Hier demonteren we artikelen die ingeleverd worden op de Milieustraat, die ons geld opleveren. Dus lattenbodems voor het hout, fietsen voor het ijzer en trappetjes, parasols ook voor het ijzer. Ik vind het mooie, de klant die daar komt, die wordt aan de voorkant gevraagd of hij zijn goederen wil afstaan voor kringloop en demontage. En dan kom je eerst langs een afnamepunt voor kringloop, dan langs een afnamepunt voor demontage en dan pas ga je het bordes op om te gaan storten. En die combinatie en die volgorde, dat vinden wij eigenlijk wel een heel mooi voorbeeld. Wat is nou belangrijk om zo'n duurzaamheidsplein zoals hier in Os een succes te maken? Ja, de belangrijkste ingrediënten om te beginnen aan een circulair ambachtscentrum is toch genoeg ruimte, grote plek, samenwerking op politiek gebied, samenwerking met de kringloopwinkel en met het sociaal domein om de juiste mensen op de juiste werkplek te zetten. Ja, dat is bij ons ook het plan. We zijn in gesprek met een partner om de kringloop te gaan doen. Die willen waarschijnlijk ook een stukje van de demontage en de reparatiewerkplaats die we daar willen inrichten gaan doen. En ja, we gaan natuurlijk samenwerking aan met alle andere partijen in Zeeland die met ons willen samenwerken op dit vlak. Dus dat kan met zorginstellingen zijn, dat kan met scholen zijn en met onderwijs. Ja, wij willen eigenlijk met heel veel partijen die samenwerking zoeken. In 2027 moet de moderne, uitgebreide Milieustraat in Goes klaar zijn. En als de proef in Goes slaagt, wordt het doorgevoerd bij alle Zeeuwse milieustraten. Het staat al meer dan 750 jaar op de agenda. De woensdag na Pinksteren wordt in de parochiekerk in Aardenburg een bedevaart gehouden ter ere van Onze Lieve Vrouwen met de inktpot. Voor de bezoekers die naar de herdenkingsdienst komen, heeft het Mariabeeld een bijzondere betekenis. Dat komt door mijn moeder, die heette ook Maria. En dat was een echte fan van Maria. En in die geest ben ik wel opgevoed.
Voor Marlies uit Sluis, die vaker op bedevaart naar Aardenburg komt, is elke Maria bijzonder. Maria met de inkpot, je hebt de Zwarte Madonna. Die heb ik toevallig laatst in Barcelona gezien. Ik denk dat veel vrouwen daar zichzelf in herkennen. En dat geeft toch een bepaalde soort van kracht en steun. Voor bedevaartgangers was er na de dienst ter ere van Maria met de inkpot nog een wandeling door Aardenburg. We hadden vandaag te maken met eigenwijze wolken die geen plaats wilden maken voor de zon. Hier en daar viel er nog wel een buitje bij maximaal 18 graden. Morgen minder eigenwijze wolken met meer opklaringen, maar de buienkans die blijft, vooral in Zeeuws-Vlaanderen en landinwaarts. Morgen wel iets warmer dan vandaag en de reeks dagen erna begint hoopvol met zon, maar in de weekend meer bewolking en ook weer regen. Ja, ik kan het niet leuker maken, ook niet makkelijker trouwens. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Alvast een hele fijne avond en graag tot morgen.